Vrijdag 7 januari, een politieke partij ABOP hebben een hoofdbestuursvergadering. En want de moro Prins Paris staat op de agenda na Atori voor Masra Belfort. U sabi dat want ching kese de, maar dat nou want de san abrasado taki. We hebben een gesprek na een woordvoerder voor een politieke partij DC dat na Masra Dundas en Kogo Arka gesprek. Fa ABOP eluku a afgelopen jaren. Nou, in feite, dat in Potjus na positie in Sayude, hoe de regeringspartij, en dan in feite in lukken in een kader dat hij. Toch? Behalve dat je lukken maar intern ook toelek organisatie, van je knapu, je op regeer mag nono de je op een pis verantwoord toe. En a verantwoord toe dat hij in lukken moro bigi, in lukken in regeringsverband. Dus, p in feite a regering da dege pchinso me bedoel tak pe a regering angap pchinso wansi da umus man tak over dat toe pe a regering do boom wansi umus man tak over dat ook toe maar al met al o abif Lucasan helemaal in zijn totaliteit dus on aparte wan op zich dat ook toe ook aan de orde maar ook toe van udwing in a regering na van a regering doen in zijn totaliteit en dan vandaar uit je evalueer Lucasan de stappen samus poti fu a jaar disisa ekon fu luku pe na petewodoro. Ja. De Fuhara in Walling Gomorofara dan wil ik den DNA leiden en zo je van meer woordvoerder dat je een kwestie voor Masra Belfort schrijft ook om dat dan mee toe. Weet je dat je Masra Belfort liever vele kritiek committee orga moxie a regering va aparte ook om naar een pistorici. Hoe dat bezig na meneer Belfort? Hij gaat zo moeilijk wel meneer Belfort no one stellingstref open voor doen voor tak na een partij. Wansi kan de amaleti maar hoe berekent tak eventueel de kotaki. Je begrijpt? Maar dat ne vinden precies no de meneer Belfort de inwaarrichting pe ons reflectpartij en kotak niet maar dis no kan. Dus Europa maar op ook toe vergadering voor vrijdag aanstaande. En hoe dat kan man komen omdat eventueel de in Osso toch dan ons moest doen voor tak na ons reven voor lukken voor los van een probleem de voor lossen op. We volgen kritiek van maar ook toe. We zitten kan man reageren ook toe echt in DNA de vergaderingen de in de ABOP fractie. Dus alle dat zijn dat ons doen tak na man. Zabe, nodig gaan maar uit, maar nog go in tapping. Afrira is ook toe nodig je uitbakken, we lukken voor go in tapping. Maar we hopen dat meneer Belfort kon voor don voor taki zodat a partij allemaal de inwaarrichting. En natuurlijk heeft kritiek de mag meneer Belfort mag op kritiek ja en de parlementaris mag op kritiek ook toe toch maar sap van je kritiek konadoro als aan om trouwen persoonlijk zijn ook toe je begrijpt maar ook toe in een partij if je op kritiek if je pas af taki mag taki altijd toch maar na alla respecti toch? Je is op 5 jaar je punt kon visie. Dus ruimte dat de ook toe in een partij. Maar was aan deze het dangara je echt dat konst doen dat koetaki. Voor Arki Masra Belfort heb ik een interview in het verleden naar taki. Eigenlijk tak hun optie morgen want dat tak zo voeren maar toch veranderingen kon. Dus zijn neem ik aan mijn moes hoe nou een bestuurs dan een hoofdbestuursvergadering bij want toch aan mijn veranderingen kon. Van pistorie dat is doen. Uno een duidelijke actie in die zin van dat aman tak na dis mi wani na dat mi wani na dis na de punten dat uno merk op. In het verleden probeer je tak na maar ook toe maar dat bij de moro vanwege ama handel en wandel. Is dat wie maar if no was aan de. Me kan maar contact concreet tak na dis mi wani na dat mi wani na dis mi wani. Natuurlijk uno maar tja hemel ka grond tapu. Je begrijpt? Maar koos don ko taki ko lukufa u kan zitten samen. Maar de concrete sansrevi uno ba verstaan dat dat me kweta kon ko taki. Het is zo dat Masra Belfort de pching verbeterd omdat aan ook is noti. Dat minoman baam ook to minoman tak if na true omdat if as masref no taking dan sabi je begrijpt. Masra Belfort namens een politieke partij ABOP adin DNA
Toch? Werkelijk na electoraat poten drapen, na sma stem poten drapen, maar na sma abob stem poten drapen. Je begrijpt? Dus, if was aan de nogmaals, me kan man kon. Me kan man kon tak weer roepen maar op van hieruit. Toch? Frida wan vergadering, de wan hoofdbestuursvergadering. Want man was gewoon lid, man was hoofdbestuurslid. Je begrijpt? En dan drap je bepaalde belangrijke san voor apartheid etaki, belangrijke besluiten etiki. Je begrijpt? Dus dan, we roepen maar op, me kan man kon. Maar zo reer, taki masra bel voor kong en taki, zo op zijn morofara. Dan we zetten een pad uit toch? If na aan de hand voor samen actie, dan we zetten een pad uit, we zetten een werkproces uit, of we zetten een pad uit pe hoe kan go bakatap een lijn. Want nodig de lek van IJsselrij stak meneer Belfort nog dit tap lijn schrijf. Dus if meneer Belfort kon, dat u abisma ook toe in een hoofdbestuur, toch? En wie zo'n charisma of dorose ook toe zat de geassocieerd naar een partij, want we hebben structuren toe, like oudere raad, de soort structuren dat hij, voor doen voor taknanging, dan nou een proces, je begrijpt, want men denkt dat tide allemaal kon dat tamara alasan van man verwenselijk ook toe tak alasan wakaboen direct, nee, kan dit een proces, want san de sa het dangramang pe omzetten uit in een proces, dan we volgen het proces dat hij. Oké, nee, de Fuluka Pistor zo woordvoerder, dat is like ook to apisi voor agenda punt die apartheid lokato dus fini, maar atra vraag de ook toe voor kritiek sa masra bij voor de voor committee apartheid in een regering, apartheid abi LA schade eronder. Natuurlijk apartheid LA schade eronder, omdat Uventak, efasande, je mag liever je kritiek, nogmaals. Je mag op kritiek, maar sap van je liever je kritiek. Zolang je a kritiek ik op zo persoonlijk peetak over smap ching, jup ching, dan de soort van dat je dan, weet je, dat we demora tapa niveau, like zo moest de. Je begrijpt? Dus natuurlijk, LA schade, want een bepaalde na a kritiek, hoe schrijf je een model, maar bepaalde na echt werkelijk kritiek. Maar even op kritiek, dat je dan dat herde je kritiek, dat is samsa bakadati. Sana je doel lang a kritiek. Na verandering je want niet toch? Dus if you want verandering in a kritiek, dan kon, kotaki, dat taklo dis mino lobby, dat mino lobby, dis mino lobby. Dan we roko samen of go verbeterpunten moest de. Ja toch? Dus na zo is ja apistor disi. En uno hoop dat asan nou persoonlijk sani. Toch? Dus nou een belang voor een partij, nou een belang voor een gemeenschap. Meneer Belfort nogmaals mag op kritiek. En ono Belfort wa op kritiek in een partij disi. Om mensen maar de ook tussen op kritiek. Ja? Alle soort kritiek. Maar, kons doen dat we takkie, we poten aan taplein. Dat we lukken voor we zetten uit Morovara. Zodat alles maar kan dit tap alleen. Ja. Voor Harengo Morovara woordvoerder, dat we je voor volgende media, dat we je toestand kon afvissen. En wanneer dat je Masra Belfort de bezig is, zet de eigen structuur, lijkt allemaal op een bepaalde beweging ook toe. Dus dan toch, dat was raad, dat ik die man mensen, op tak naar Masra Belfort, even allemaal op een eigen structuur. Ja. In hoeverre een gesprek deed van hoe doe je het? Dat net zoals voor jere taki, weet je, in pers. Maar lek van je de jaso Masra speer, dan if you no kon tegen me persoonlijk of perschrijven tak lukken naar dismi want nou een structuur to aparte nou lichaam to. Wel, je moet conformeel voor tegen me tak naar dis je want doen, naar dat je want doen. Dat op basis daarvan dat we ook Kogomorofara wel, Kogomorofara zou moest gebeuren. Maar ongeveer we ook nanga mofotaki, toch? Los voor mofotaki, je kotaki ding je programma je takju sani, mag takju sani ja. Maar het moment dus dat je moest conformeel de je tegen, hoe precies. Is dat weer meneer Belfort op een eigen partij naar een recht, begrijp je? Maar amsap tak bepaalde consequenties dit eraan, je begrijpt? Dus nogmaals. Mi hopa gemeenschap arki to a gemeenschap shitak abob uno de tapatour dati u de tapatour fu vrede en rust u de tapatour fu ontwikkeling u de tapatour fu
charak tira kondre wan lid fasi, wan boom fasi. Toch? Want usap tak de aanvallen konden deden. En dan op 10 zo'n aanval we kiezen. Boom voor aanval. Voor alle soort C. Isabi. En usap tak ook toe op fouten. Je begrijpt? Want if je ook in make fout. Dus ons er make fout ook toe, maar we corrigeren, we herstellen. Toch? Omdat usaba verantwoord toe zou uteki voor tiri akondre dus usap soort verantwoord toe neem. En usap takis maar de sa abem chinso moeilijk. En op chinso boom boom moeilijk. Usabi tax maar de sa epina in akondre. Toch? Achtergestelde lei. Isabi dus attack na no de fuchara ontwikkeling dat kon. Fuchara rust kon in een gemeenschap. Fuchara faya, fuchara watra confidensma. Toch? Tak des makan de chinso moro vrij in een libi makan rafunu. Dat na a politiek zou we voer. Je begrijpt, maar uno de tapa a tour fu feti. Uno de tapa tour dati. En usap tak de aanvallen kon. En usap precies in soort uku de aanvallen mo pa kon. Maar uno de na a pistor dati. Ko luku focus seta kondre boom. Fossi attacki bengileki die Belfort believer kritiek tapa vorige regering. Attacki bengileki asan ben bekopstof in partijverband. En nu de asan attacki egu tapa strati daki nou 1-2 zit het nanga voorzitter voor een partij nanga Masra Belfort. Koeieren voor een woordvoerder daadwerkelijk sanasan eigenlijk na uit Masra Belfort schreef hij handel zo of na asan nou werkelijk asan zit in na partij. Nee, maar ze hebben handel, maar hebben vrijheid toe toch, maar een parlementariër toch. Maar, me kan de binnen a systeem, me kan de binnen a structuur. Je sabi, maar Belfort het takia. En de sansa, aan mij taki, werkelijk aan mij taki, nou, 1-2 no de drape. Na ama ongezouten kritiek de mij taki, na ama kritiek, ama mag op kritiek. Maar nogmaals, me kan de tak respectie deel, te taki ook toe, me kan de tak im sapsaye taki. Je begrijpt toch? En nogmaals, te taka kritiek. Gisaya lever kritiek. Omdat die wan moro boem se moes konto toch? Dat kon taki. Dat na enigste wan san we actie. No wat trasan moro. En no 1-2 of san no deja. If meneer Belfort hebben kritiek aan mag. Na het 50 trap parlementariërs drapen sang mag op kritiek ook toe. En dan de wan aher samenleving mag op kritiek, omdat we een democratisch country. Dus je mag op je kritiek. Toch? Maar sap van je levering, sap je poten precies. Je sabit, sap tak in een schades maar imago aan de soort sandati. Maar ko taki, koos doen dat we taki. If na punt A, dan hoor ik dat punt A. If na punt B, dan hoor ik dat punt B. Maar if na een onmogelijk te doen, normaal setting. Je begrijpt? Dus van hieruit nogmaals, we roepen a brada op. Toch? Tangano amana abopper ete. Amana abopper. En we hopen dat amana tang abopper. En kotaki. Tot slot, oorvoerder. Zo even chansan kon afvisi taki a politieke partij ABOP ekis om een kotaki slagen van door om een soort sané set gomit a partij om een soort booby trap wan city. Maar toch website booby trap. Sana model eigenlijk. Zijn er met trouwens de man dat je ook toe dat je bijvoorbeeld jouw bonda bonfine afroctus maar niet stoon aan plan aan den fructufie. Dus dat eigenlijk abok moet sabi maar if you look at it in general. Fa woordvoerders even chapisto dat ik. Omdat er een suite na alles maar ai ontwikkeling sa aparte maken maar ook toe apisroko sa aparte one potigi a samenleving. En dat is na alles maar ai. En dat aparte no partij sa eko opgi vooral de potiwang, de achtergestelde. Je begrijpt? Natuurlijk wel ook alles maar, isabi. En hoe dit tak kondre moest tieren tapwa boomfasi, isabi. Maar nogmaals, minusap zeide aanval deso, omdat ons ref de ukons doen, uno komit wan pot met honing. Uno komit wan sweet situatie. Uno komit wan situatie sa no be boom. Dus dat we proberen voor herstel. En natuurlijk, je maakt fout hier en daar, maar je probeert herstel en we lukken gewoon afvisie. Uno rokoge a generatie, dus we rokoge de komende generaties. Toch? En het makkelijk zijn. Natuurlijk, lijkt feit dat je de aanvallen kon werkelijk. En hoe zou go om naar de ook toe. Toch? Want
de matak na a tegenwind en meka frige e fria lok toe. Dus na dat te horen ook napo. Het aqui sap hoe soort de afvallig moeten komen, soort zei. Ja, uno matak en zo direct, maar usa precies, we analyseren al, usa toe, en doen huiswerk toe. Isabi, maar nogmaals, dat sterkt ons juist, dat is me kumoro tranga. Begrijp? Dus, hoe de klaar lek partij en a richting zo poti, a idee zo abi, samen naar de partners voor UNO in de regering die ze, mino denk takwasan de nono de op een moment de sakamporo voorstoot. Ja, voor een boskopu, bargi ala de achterban in het bijzonder voor politieke partij ABAP. Dat de kan worden rustig, a jaar zij op het jaar zo chinso verlichting op Komoro. Ano een makkelijk periode de opsa, a jaar is absa ook toe, ano ben makkelijk, om met een soort tegenslag. Ano ook toe, ano lek partij wama lek kondre ook toe. Ik begrijp, maar chinso licht in de tunnel, ko hoor chinso ete, isabi omdat patsa o stempel ano makkelijk. Toch? Dus maar ko hoor chinso patiëntie ete in 2022 chinso moro verlichtingen kon. En me kutan luku makandra, me kutan yep makandra. De straat. De straat.